Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat KEM het ministerie onder curatele plaatst. Om welk ministerie gaat het? Het ministerie van SOAW, Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn. Dat meldt de Extra vandaag en dat is in overleg gedaan met minister van Financiën Javier Silvania. Zoals bekend krijgt KEM het ministerie van SOAW nadat zij aan de coalitie zijn toegevoegd na het vertrek van PNP. Er is al een kabinetchef benoemd, in ieder geval voorgedragen, Jason Vullink. Wie de minister wordt is nog niet zeker, maar de partij heeft al veel overleg met de minister van Financiën. Er is de afgelopen periode onduidelijkheid geweest over bepaalde betalingen. Dus nu gaat er geen cent de deur uit zonder goedkeuring van minister van Financiën Javier Silvania, die ook waarnemend minister is van SOAW. Het is dus sprake van een goede samenwerking tussen de KEM en Silvania met als doel dat er geen geld naar buiten gaat zonder dat dat gecontroleerd wordt. En KEM wil de komende 6 maanden eraan werken dat het geld van SOAW daadwerkelijk gaat naar degenen in de samenleving die dat het meeste nodig hebben. 2 gewonden bij schietpartij. Dat gebeurde afgelopen zaterdagnacht in Montaña bij Hoenderberg om de hoek bij Caminda José Antonia en Caya Basil. De politie kreeg een melding rond 11:30 en bij aankomst zagen ze een hevig bloedende man op de grond liggen met een schotwond in zijn keel. Hij is naar het ziekenhuis meteen met spoed gebracht. Een andere man had een schotwond aan zijn been en is per auto naar het ziekenhuis gebracht. Maar kort erop zagen ze al de auto van waaruit de vermeende schutter had geschoten. De moeder van die schutter die zei dat de jongeman thuis was en daadwerkelijk had geschoten. Dus die kon binnen een uur na de eerste melding opgepakt worden. Het gaat om een 27-jarige man. Die zit voorlopig vast en de zaak is in onderzoek. Valse bommelding in SDKK, een heel opmerkelijk bericht. Maar afgelopen weekend heeft iemand gebeld naar de gevangenis en aangegeven dat er een bom lag in blok 8B. Nou, er is meteen alle maatregelen zijn genomen, evacuatie en dergelijke. En uiteindelijk bleek er niks aan de hand en heeft iemand dus een valse bommelding gedaan in de gevangenis. Opmerkelijk. En de politie probeert natuurlijk achter te komen wat de reden van die valse bommelding is. Bijna 1800 kilo cocaïne onderschept. Dat is nieuws van het marineschip Zijne Majesteit Holland. Die heeft zaterdagochtend een boot aangehouden. Daar was 1290 kilo cocaïne aan boord, tenminste. Die werd overboord gegooid toen ze het marineschip en haar patrouillevliegtuig zagen. Maar uiteindelijk konden de mannen en de drugs worden opgepakt. En 3 uur later zagen ze een andere snelle go-fast en die stopte pas nadat er daadwerkelijk gericht op de motoren werd geschoten. En daarbij was 500 kilo aanwezig. In totaal gaat het om 7 mannen, 6 Venezolanen en 1 Colombiaan. Alle drugs is al vernietigd en de mannen en de drugs waren overhandigd. 1 aan de Korps Politie Curaçao, de ander aan Bonaire. PNP vergadert over medewerkers. We weten allemaal sinds het vertrek van de PNP dat er wat discussie is of daadwerkelijk Roemilda Larmoni-Cecilia in het parlement moet komen. Dat is besloten na vele vergaderingen. Elvin Gerard zal dan haar medewerker moeten worden. Hij is momenteel parlementariër. Maar dat betekent ook dat een van de 2 momenteel medewerkers zijnde personen moet vertrekken. Nou, Gerard zelf heeft aangegeven dat wat hem betreft Lisette Jansen, nummer 10 op de lijst, moet blijven. En Winklaar moet vertrekken. Dat is een persoon met de achternaam Winklaar. Dat is een medewerker van Gerard. Maar wat de PNP gaat doen is nog onduidelijk. En vanmiddag is er weer een vergadering. Het kost veel tijd en vergaderruimte om te zorgen dat de PNP opnieuw klaar is en Roemilda Larmoni-Cecilia in het parlement kan komen. Festival Wintertuin was een groot succes, een literair festival. Meer dan 800 mensen kwamen erop af. Het was de 6e editie. Het was al uitverkocht voor opening, dus dat is goed nieuws. Het festival stond in het teken van verbinding in tijden van toenemende polarisatie.
En het gaat was onder meer met optredens van kunstenaars en verhalenvertellers uit verschillende achtergronden, verschillende windstreken. En volgens de organisatie was het vooral een hele mooi festival. Meer dan 20 artiesten uit landen als Puerto Rico, Nederland, Trinidad en Tobago, Bonaire, Aruba en Sint Maarten en natuurlijk Curaçao. Taxcredit voor belastingplichtigen, dat heeft de minister van Financiën dit weekend bekendgemaakt. Het heeft allemaal te maken met de opschoning van bestanden van belastingplichtigen bij de ontvanger. Die is nog steeds aan de gang en in dat kader heeft de Raad van Ministers besloten dat belastingplichtigen een tijdelijke heffingskorting van 2.500 gulden krijgen. Deze zogenaamde tax credit komt op de rekening bij de Belastingdienst en kan worden gebruikt om schulden te verrekenen. Het ministerie is nu verder nog bezig met de uitwerking van de details van dit plan. Maar het gaat in ieder geval om een bedrag van 2.500 gulden. En daarmee kunnen mensen de komende 2 jaar belasting betalen. We gaan even naar een break en zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Curaçao met de Ronald McDonald House Foundation Golf Classic. Die vond afgelopen zaterdag plaats op de Old Quarry golfbaan bij Santa Barbara. En heeft een recordbedrag opgehaald. En dat is mooi nieuws, want het geld is een steun voor de Curaçaose gemeenschap voor de essentiële missie van de stichting. En dat is ervoor zorgen dat families met zieke of medisch complexe kinderen dicht bij hun kind kunnen blijven en de best mogelijke zorg kunnen geven. Een heel mooi doel. Dat ouders en familieleden van zieke kinderen dicht bij de kinderen kunnen blijven. Daar was dus een golfwedstrijd voor georganiseerd. 42 teams. En het was een heel gezellig golftoernooi, zegt iedereen die erbij betrokken was. Maar het heeft vooral heel veel geld opgeleverd. En dan gaan we naar World Cleanup Day. Op Curaçao, Bonaire, Aruba en ook op de bovenwinden hebben heel veel vrijwilligers meegedaan aan deze actie. Op Curaçao 2500 zogenaamde superheroes bij de Curaçao Cleanup. Er is heel veel afval opgeruimd. Op Bonaire werden ook heel veel zakken uitgedeeld aan mensen die in een auto rijden, om op die manier te zorgen dat het vuil niet de straat op komt. Elk eiland deed het op een andere manier, maar er deden 191 landen mee en dus ook hier in de Cariben. Goed nieuws en mooi dat zoveel mensen hebben bijgedragen. Dan gaan we naar Karin Bosman. Die heeft vorige week een rapport gepresenteerd aan de Sociaal-Economische Raad van Curaçao. Het onderzoek biedt inzichten over uitdagingen op de werkvloer. Maar een van de belangrijkste punten is dat 80% van de mensen die mee heeft gedaan aan het onderzoek liet weten te maken te hebben gehad met ongewenst gedrag op de werkvloer. En we vroegen aan Karin Bosman, wat laat dit rapport nu precies zien? Het rapport laat zien dat 80% van de respondenten zich niet veilig voelt in de werkomgeving in Curaçao. Dus dat ze echt te maken hebben met
ervaringen met ongewenst en grensoverschrijdend gedrag. Maar dat is toch heel veel, 80%? Dat de 80% is heel erg hoog. Maar ik ben niet helemaal verbaasd, omdat het wel een probleem is wat we in heel veel landen terugzien. En dat heeft te maken met dat wij onze oplossingen vaak zoeken in reactief handelen in plaats van zaken proberen te voorkomen. Hoe bedoel je dat? Nou, reactief aan de slag gaan op dit thema betekent dat je oplossingen zoekt op het moment dat er al sprake is van grensoverschrijdend gedrag. Ja, en dan wil je dat omdraaien. Precies, dat moet je omdraaien om mensen aan te moedigen om zich veilig te voelen en zich gehoord en gezien te voelen. En dat rapport laat zien dat het voor heel veel mensen moeilijk is, vooral ook omdat het een kleine gemeenschap is, om intern te praten over wat ze meemaken. Dus ze zoeken veel liever de gesprekspartner buiten de organisatie, dus onafhankelijkheid. Meldpunten die losstaan van het bedrijf. Ik zei het net al, sinds 2016 doe je dit onderzoek. In het begin was er veel aandacht voor seksueel harassment op de werkvloer. Dat is minder geworden? Nou, het is minder naar voren gekomen in het onderzoek. Het is ook afgenomen, wat op zich natuurlijk een positief resultaat is. En we vinden het belangrijk om ook de dingen te benoemen die positief zijn. Echter, 14% is nog heel erg hoog. Ja. En het gaat er zeker niet om dat dit weg is. Het is zeker een probleem wat veel aandacht vraagt in de werkomgeving, waar werkgevers ook echt aandacht aan moeten besteden in samenwerking met de overheid, met vakbonden en met iedereen die betrokken is, die zich zou kunnen inzetten voor dat proactieve preventiebeleid. Het is niet de eerste keer dat we elkaar spreken hierover. Het is ook niet de eerste keer dat je aanraadt aan de overheid, aan de bonden, aan het bedrijfsleven om er wat mee te doen. Nu is het rapport weer overhandigd aan de SER, de Sociaal-Economische Raad. Ja. Hoe zie jij het nu voor je? Wat er gaat gebeuren? Heb je daar vertrouwen in dat het gaat veranderen? Ja, ik heb er vertrouwen in, anders zou ik geen onderzoek doen. Onderzoek is nodig om het elke keer op de agenda te krijgen. Niet alleen bij de organisatie zelf, maar ook bij de overheid. En de Sociaal-Economische Raad is een belangrijke partner voor ons om het onder de aandacht te blijven brengen. En medewerkers voelen zich gesteund op het moment dat er onderzoek gedaan wordt. Omdat onafhankelijk onderzoek helpt elke stem gezien en gehoord te laten worden. En tot slot gaan we naar Bolivia, want daar is al enkele dagen sprake van botsingen tussen aanhangers van president Luis Arce en de voormalige president Evo Morales. Er is een hele grote beweging gaande, een grote optocht waar bijna 10.000 aanhangers meelopen. En die lopen naar de hoofdstad en de twee partijen hebben de afgelopen dagen verschillende keren confrontaties gehad met dus enerzijds aanhangers van Arce en anderzijds aanhangers van Evo Morales. En daarbij is er flink gevochten. Er zijn met messen, stenen, stokken en vuurwerk ingezet om te vechten tussen beide partijen. Die geven allebei aan dat ze geen geweld willen. Er zijn ook verschillende mensen gewond geraakt. Maar het gaat allemaal over de verkiezingen voor de nieuwe president van Bolivia. En vandaag in La Paz kwam de stoet aan en is er opnieuw is er gevochten tussen aanhangers. Dus beide partijen roepen op tot vrede. Maar het geweld lijkt voorlopig nog even door te gaan. En uiteindelijk moet dat leiden tot voor Evo Morales verandering bij de presidentskandidaat. Maar volgens Luis Arce is hij een man van de vrede en blijft hij gewoon op de ingeslagen weg doorgaan. We houden het voor u in de gaten en zijn daarmee aangekomen aan het einde van Extra Journaal van vandaag. Ik ben er morgen weer. Ik hoop u ook. Tot ziens.